welcome everybody again. Also, welcome everybody who's watching online and the video podcast. We try next week. Welkom allemaal, ik ben hier weer op de moderation, maar ook met de preek. Welkom ook iedereen op de videopodcast. We will try next week Volgende week to live stream the service on Facebook. gaan we proberen om de hele dienst live te streamen op Facebook. This doesn't mean that you do not have to come. Dat betekent niet dat je niet hoeft te komen. But you can tell your grandma who lives in Poperingen. Maar je kunt uw grootmoeder die in Poperingen woont If you can't come, grandma, set on Facebook. vertellen dat als ze niet kan komen, dat ze op zijn minst op Facebook gaan kijken. It probably means that you need to go there during the week and set up a Facebook account. Het probleem is wel dat je dan naar haar toe moet gaan en daar een Facebook And account explain her where to aanmaken. click and where not to click. En haar allemaal uitleggen waar ze moet klikken. Most important thing, the on-off button in the back. Belangrijkste ding, de aan-uit-knop op de achterkant van je Don't forget that computer. Niet vergeten. All right. Today we have our Legacy Sunday. Vandaag is onze nalatenschapszondag. And we talked the last weeks about leaving a legacy. En de afgelopen weken hebben we het al gehad over een nalatenschap achterlaten. How can we leave something behind that it's bigger than Hoe ourselves? kunnen wij iets achterlaten wat dat groter is dan onszelf? We heard great preachings from Carrie and from Callum. We hebben geweldige woord gehoord van Carrie en van Callum. That the Bible encourages us to aim a little bit higher. Dat de Bijbel ons uitnodigt om de lat hoger te leggen. That so often we are focused on these 70, 80 or 90 years, may it be so. Dat wij zo vaak gefocust zijn op die 70 tot 90, hoe lang het dan ook is, jaar But van ons only if leven. we aim higher Maar alleen als we de lat and nog have hoger this leggen perspective of eternity, en een eeuwigheidsperspectief daarin brengen. only then we can live life to the full. Alleen dan kunnen wij echt leven tot in zijn volheid leven. Otherwise we are just stuck in our little world. Anders zijn we zo gevangen in ons kleine wereldje. We will have this next week a little bit deeper, but if you think about superheroes Volgende week gaan we daar dieper over in, maar als je denkt over superhelden or people we consider being heroes, of mensen die dat wij aanzien als helden. the fireman who jumps into a burning house, De brandweerman die in een brandend huis springt. rescues the little baby, De kleine baby redt. comes out and everybody's Die er cheering and buiten komt en shouting. iedereen staat daar te roepen. Why do we love this so much? Waarom houden we daar zoveel van? Because at that moment he didn't care about his own life. Omdat op dat moment hij minder gaf om zijn eigen leven. He cared more about the life of another person En than he meer cared about his own life. Over het leven van die andere persoon, van dat babytje. And that makes a real hero. En dat maakt iemand een echte And held. we will have a look, of course, at the heroes of all heroes next week. Natuurlijk zullen we het volgende week hebben over de held van alle helden. But for today, I want to go down and talk about motivation. Maar vandaag wil ik het hebben over motivatie. Well, we see in the Word of God, We zien in het woord van God it's a very famous scripture. een super beroemd vers. Want God heeft zoveel liefde voor de wereld dat hij zijn enige zoon heeft gegeven, zodat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. I think this is probably the best known scripture in the whole book. Dat is hoogstwaarschijnlijk het allerbekendste vers in de hele Everybody Bijbel. knows it. Iedereen kent dat. And because it's so known, En omdat het zo bekend we is, tend to read over it. dan lezen we daar zomaar overheen. But have a look, for God so loved the world that he gave his one and only son. Maar kijk, God hield zo van de wereld dat hij gaf. Hij gaf zijn eigen zoon. God's motivation was love. God zijn motivatie was He liefde. loved and that's why he gave. Hij had liefde en dat is waarom hij gaf. And this is essential. En dat is essentieel. Because the word of God also tells us that if our heart is not right, Want het woord van God vertelt ons ook dat als ons hart niet goed zit, we can give away everything we have. dat we alles kunnen weggeven wat we hebben. And it's worth nothing. En het is niks waard, Because we do it out of love. omdat we het niet uit liefde doen. Because we're not doing it out of love. So this is crucial. En dat is cruciaal. I want to go down a little bit and point out what this means. We gaan daar wat dieper op in en eens kijken wat dat betekent voor As ons. far as I can. Zo ver als we kunnen. Is the sound okay outside? Because I come in very hard here. Is het geluid oké? Maybe Want it's het just klinkt hier because I heel still gek. have an If you are fine, I am fine, but I'm Als just het voor jullie goed is, saying. is het prima. All right. About 4,000 years ago, there lived a man. 4000 jaar geleden ongeveer leefde er een man. His name was Abraham. Zijn naam was Abraham. And we read about him in the Old En wij Testament. lezen over hem in het Oude Testament. We know that he waited his whole lifetime We weten dat hij zijn hele leven heeft gewacht for a child. op een kind. And it did not come. En het kwam niet. He was 75 years old. Hij was 75 jaar. He still had no son. Geen zoon. God gives him a promise then. En God geeft hem op dat moment een belofte. And after this promise, Na die belofte nothing happened. gebeurt er niks.
He waits another 25 Hij wacht years. nog 25 By jaar. the age of 99, things start to shift in his life. Wanneer hij 99 is, beginnen dingen te veranderen in zijn leven. And there's a miracle happening and he has his son. Er gebeurt een wonder en hij krijgt zijn zoon. He waited his whole life for this Maar zijn son. hele leven heeft hij gewacht op die zoon. He gave up hope. Hij heeft de hoop And then opgegeven. with 100 years, Maar dan, toen hij 100 jaar he werd, holds this little baby, hield hij zijn kleine baby the vast. son of the promise, De zoon van de belofte. the beloved one, De geliefde. the son of his De age, zoon van the zijn most oude valuable thing in his life. leeftijd. Het meest waardevolle van zijn leven. So far, so good. Tot op dat moment ging alles goed. But then a little bit later, we enter the most difficult chapter probably in the New Maar Testament. dan een beetje later, dan komen we waarschijnlijk bij het moeilijkste deel van het Oude Testament. Chapter 22. Hoofdstuk 22. Suddenly, this Old Testament God Plotseling is die Oud-testamentische God shows up daar. and he says, En hij zegt, Abraham, I want you to kill the son. Abraham, ik wil dat je jouw zoon doodmaakt. I mean, I heard many preachers and sermons about this. Ik heb zoveel preken daarover gehoord. Where we try to sugarcoat this, Maar dat we proberen om dat mooier voor te stellen dan het eigenlijk is. to give it a theological bent to it. Om er een theologische draai aan te Something geven. that says, well, maybe it was not that bad. Iets wat dat zegt, misschien was het eigenlijk niet zo erg. I think the whole point of the story is that it was bad. Maar ik denk dat het hele ding van het verhaal is dat Sometimes het I wel have echt these zo erg discussions was. with people in church and outside of the En church. soms heb ik wel eens discussie met mensen binnen of buiten de kerk. And I think the most cute thing that I ever heard En ik denk het meest schattige dat ik ooit heb gehoord, was from a person who said, you know, my theory is this. was van iemand die zei, kijk, dit is mijn theorie. In the Old Testament, you have this God who randomly shows up and kills people. In het Oude Testament heb je die God die op random momenten binnenkomt en mensen vermoordt. He seems to be angry and not reliable. Die ziet er altijd boos uit en die lijkt helemaal niet betrouwbaar. But then in the New En Testament, dan in het Nieuwe Testament he got a son. kreeg hij een zoon. And being a father calmed him En down omdat hij vader werd, was hij wat rustiger geworden. and made him a little bit nicer. En toen was hij een beetje liever. That's very Ik interesting. dacht, interessant. But that's absolute nonsense. Dat is absolute nonsens. But have you ever wondered about these kind of stories? Maar heb je je nooit vragen gesteld bij dat soort verhalen? I mean, if I talk to people who do not believe, En als ik praat met mensen die niet geloven. you see chapter 22, Kijk, hoofdstuk 22. this angry God of the Jews Kijk, dat is een boze God van de who Joden. just kills people En die maakt alle mensen dood. randomly Op random without a momenten. reason. Totaal geen And he reden makes voor. a father kill his own son. This is sick. En hij zorgt dat een vader zijn eigen zoon moet vermoorden. Dat This is is ziek. insane. Dat is gek. How can you believe Hoe in kan je geloven in die God? Let me help you today to give a different perspective Laat mij vandaag helpen om een ander perspectief te zien. by God's grace. Bij Gods genade. Let's go into the story. Laten we het verhaal eens bekijken. Neem uw enige zoon, Isaac, van wie u zoveel houdt. Ga naar het land Moria en offer hem daar als een brandoffer aan mij. De plaats waar u dat moet doen, zal ik u wel wijzen. This is it. Then God said, take your son, your only son whom you love, the promised one, the one I gave you, and go to the region of Moria, sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. There's nothing good about this. Er is daar niks goed aan. Strangely enough, we only read in the Old Testament that the next verse 3, it says, Gek genoeg lezen we alleen maar in het Oude Testament dat het volgende vers zegt, de volgende morgen. and in English, early the next morning. I mean, if God would tell me to kill my son Caleb or my son Joel, Sorry, maar als God mij zou zeggen om mijn zoon Joel of Caleb te vermoorden, I can only imagine what must have happened in the night before. dan kan ik mij alleen maar een voorstelling maken bij wat dat er die nacht moet gebeuren Abraham zijn. hears this thing from God, Abraham die hoort dat van God, and then we hear nothing. dan horen we niks. And then it says, early the next morning, En dan vroeg in de volgende ochtend he took his son on the horse, and there nam hij zijn there he went. zoon mee en daar gingen ze. But we do not hear about the breakdown, Wij horen niet over de breakdown in het midden. the crying, the Over sobbing, het wenen the van anger, Abraham, de the woede, shouting, het roepen the misschien, weeping, het wenen. the why God, Het waarom, Why God? me? Wat? Waarom ik? why are you doing this to me? Waarom doe je dat met mij? You are cruel. U bent You're gemeen. not making sense. Het is totaal niet How logisch. can I believe in you? Hoe kan ik geloven in u?
My theory is that he did not sleep on that night. Mijn theorie is dat hij niet heeft geslapen die But nacht. that with tired and red eyes the next morning he just faced it. En dat hij met moe, rood, bloeddoorlopen ogen de volgende ochtend gewoon And heeft he called aangegaan. Isaac, he packed his stuff and there he Heeft went. Isaac geroepen en nam zijn spullen mee en daar ging hij. Broken. Kapot. It's important that we understand the side of the father here. Het is belangrijk dat wij hier het aspect van de vader kunnen zien. Please do not imagine Isaac as a boy like my Caleb or my Joel, 6 Denk- or 8 years old. Alsjeblieft niet dat Isaac toen maar 6 of 8 jaar oud was. Zoals die If we go into this story and we study it, we see that Isaac was end 20, begin 30. Als we dat verhaal echt analyseren, dan zien we dat Isaac eind 20, begin 30 was. That's why most English translations have the word lad and not the word boy. En dat is waarom dat de meeste Engelse vertalingen het woord niet het woord jongen hebben, maar het woord jonge Imagine man. a strong, tall, young man. Stel je voor een grote, stoere jonge man. 29, 30, 31. 29, 30, 31. We have clues here, even in the Word of God. Er staan zelfs hints in het woord van God. The Word says, Het woord zegt, Abraham liet Isaac het hout voor het offervuur dragen en nam zelf het mes en het vuur. it says, Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac. You know what this wood was? Weet je hoe dat hout eruit zag? They were to sacrifice a lamb. Die moesten een lam slachten. That was quite some wood. Dat was heel veel hout. So Isaac must have been strong to carry all this wood. Dus Isaac moet wel heel sterk geweest zijn om alle hout te kunnen dragen. It wasn't this sweet 5-year-old boy. Dat was niet zo'n klein lief jongetje van 5. It was a young man who was stronger than his father. Dat was een jonge man die sterker was dan zijn vader. This is so remarkable En dat is opmerkelijk, because we read this next. want we lezen dit verder. Oh, I'm sorry, I did not translate it. There's a bug. Het vuur en het hout zijn hier, zei Isaac, maar waar is het lam voor het offer? This is another moment where we do not read any reaction. En dat is nog een moment waarop we niet de reactie lezen. But if I would walk to the sacrificial place with my son, Maar als ik met mijn zoon naar de offerplaats zou lopen, and suddenly he looks in my eyes and says, Father, here's the wood, but where is the en sacrifice? plots kijkt hij mij in de ogen en vraagt, papa, ik heb hier het hout, maar waar is ons offer? What you're telling him? Wat ga je hem vertellen? You son. Jij, zoon, bent het offer? Maybe he tried to, but he could not utter it. Misschien heeft hij geprobeerd om dat uit te leggen, maar kon hij zijn How woorden do you niet vinden. explain this? Hoe leg je dat uit? What we read Wat we instead, lezen in de plaats, that Abraham opens his mouth is dat Abraham zijn mond and a opendoet powerful prophecy comes out en hij profeteert krachtig. that was fulfilled 100% 2000 years later. En 2000 jaar later is dat op een wonderbaarlijke manier vervuld, I die encourage you profetie. to read this at home. En ik moedig u aan om dat thuis te lezen. We continue. Wij gaan verder. Toen bond hij Isaac vast en legde hem op het altaar. Do you see that? He bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. Isaac was strapped on the wood that he carried himself. Isaac werd vastgebonden op het hout dat hij zelf had gedragen. Callum, can you do something about this sound? This is something Het is not, is weer not galmt right. hier enorm. Thank you. And imagine this strong young man who was stronger than his father. En stel je dan terug voor die jonge man die sterker was dan zijn vader. He let it happen. Die heeft dat gewoon laten gebeuren. He was strapped to this wood. Hij liet zich vastbinden aan de hout. He did not resist. Hij heeft dat niet tegengehouden. Abraham was 130 years old. Abraham was 130 jaar He toen. was Hij an old man. was een oude man. Isaac was young and En strong. Isaac was jong en sterk. He could have resisted. Hij had het kunnen tegenhouden. Leave me. What are you Kunnen doing? tegenspartelen. Are Wat you doe je? crazy? Ben je gek? I'm not doing this. Deze ga ik niet doen. But he was obedient to his father in this moment. Maar Isaac was gehoorzaam aan zijn vader op He dat didn't moment. understand what was happening. Hij begreep niet wat er gebeurde. But he allowed him to strap him to the wood that he carried himself. Maar hij heeft zijn vader toegelaten om hem aan het hout te binden wat hij zelf had gedragen. Please take care of these words. Keep them in your hearts. Hou deze woorden in uw hart. And then, this is how the story goes. Abraham tried to kill him. En dan gaat het verhaal zo verder. Abraham heeft geprobeerd om hem dood te maken. But last moment an angel came. Maar op het laatste moment kwam een engel. He held him back. Die heeft hem tegengehouden. God said, because you've been faithful, En God zei, omdat je zo trouw bent geweest aan mij, I will prepare a sacrifice. heb ik al een offer They voorbereid. found a ram, not a lamb. En ze vonden een ram, niet een lam.
And the animal was sacrificed Een dier werd instead of the geslacht son. in plaats van de zoon. Happy end. Eind goed, al goed. The question is, why is this in the Bible? Mijn vraag is, waarom staat dit in de Bijbel? What is God doing here? Wat doet God hier? Let me tell you this. Laat me u dit vertellen. This whole story Dit hele verhaal was told werd verteld, so that we would understand zodat wij zouden how begrijpen God felt hoe dat God zich voelde 2,000 years later 2000 jaar later, when another son was brought to the slaughter. toen een andere zoon naar het slacht. He also werd carried the gebracht. wood for his own Hij sacrifice heeft ook het himself. hout gedragen voor zijn He eigen was slacht. also strapped to the wood, Hij werd ook aan het hout and vastgemaakt. he allowed it, En hij heeft het ook and toegelaten. he didn't resist, En hij heeft het niet and he was tegengehouden. obedient to En the hij was point of death. gehoorzaam tot op het punt van zijn And dood. that moment, En in dat moment no angel came. was er geen engel gekomen. Nobody rescued him. Niemand heeft hem gered. He had to die. Hij moest sterven, die In zoon. that moment, all animal sacrifices En op dat moment werden al die dierenslacht were offers replaced vervangen by the all-sufficient sacrifice of Jesus. door het toereikende offer van Jezus In that Christus. moment, En op dat moment, the son of the promise, de zoon van de the belofte, beloved one, de geliefde the zoon, only one of the Father, de enige zoon van de Vader, had to die. die moest sterven. Chapter 22 was written so that we would understand how the Father in heaven must have Hoofdstuk felt. 22 is geschreven zodat wij kunnen begrijpen hoe dat de Vader in de hemel zich voelde. And you know why he did it? En weet je waarom hij dat deed? Because God so loved the world Omdat God zo hield van de wereld, that he gave his only son, dat hij zijn enige zoon heeft so that gegeven, all who believe in him zodat iedereen die in hem gelooft shall not perish. niet verloren hoeft te gaan. If you have compassion with Abraham in that chapter, Als jij medelijden hebt met Abraham in dat hoofdstuk, you should understand the heart of God dan moet je echt het hart van God kunnen vatten. as his beloved son was brought. Toen dat zijn geliefde zoon Where did werd it happen? gebracht On a mountain in the region of Moria. op een berg in de regio van Moria. You know where that is? Weet je waar dat is? Middle-earth? 2000 years later, there was a city built. 2000 jaar later werd daar een stad gebouwd. They call it En Jerusalem. ze noemen dat Jeruzalem. And there were 3 mountains. En er waren daar 3 bergen. Mount Zion, Ja, de berg Sinai, the Mount of Olives, de Olijfberg. and in the middle En in het midden is Mount Moriah. die berg Moria. And in that place where Isaac almost got En sacrificed, op die plaats waar dat Isaac bijna werd geofferd. exactly that spot. Exact daar. Search it, study it, it's Zoek het amazing. maar, zoek het maar op, het is spannelijk. There is this place called Golgotha, Daar is die plaats Golgotha. the same spot Zelfde plek. that Abraham had to give up Waar his dat son. Abraham zijn zoon moest opgeven. God gave up Jesus Daar heeft God Jezus opgegeven. because Waarom? he loved us. Omdat hij van ons hield. He loved us. Hij hield van ons. Chapter 22 is the best explanation for John 3:16. En Johannes, Genesis 22 is de beste verwijzing wat je ervoor moet lezen voor Johannes. For so God loved the world. Want God hield zoveel van de wereld For so God loved you en God hield zoveel van jou that he gave Jesus. dat hij Jezus heeft So if gegeven. we believe in him, Zodat als wij in hem geloven, we become sons and dat wij sons and daughters of the zonen en Father. dochters van God kunnen worden. And that's the motivation that changed the world. En dat is de motivatie van God die heel de wereld heeft veranderd. This changed history of mankind for good. Deze heeft de geschiedenis van mensen voor altijd The veranderd. reason why we are here is because of this. En de reden waarom dat wij hier zijn vandaag is daarom. Because he loves us Omdat hij van ons houdt. so much. Zoveel. And that's the whole motivation that we need to have as a church. En dat is ook de hele motivatie die dat wij als kerk moeten hebben. And sometimes I think that the church is not really doing a very good job En sometimes. soms denk ik dat de kerk niet altijd een hele goede job And I know doet. that some years ago, Maar ik weet dat een paar jaar geleden my heart was broken. dat mijn hart echt I gebroken was was. almost depressed for months. Ik was voor maanden aan een stuk bijna depressief. The church were doing good. Onze kerk deed het goed. We had 60 We people. hadden 60 We mensen. had nice We hadden services. goede diensten. Everybody was happy. Iedereen was blij. But all of a sudden, I was so crushed Maar plotseling werd ik echt zo gebroken van binnen. because I saw the city with different eyes. Omdat ik de stad zag met andere ogen. Lord, there are 500,000 people.
Ik zag, God, er zijn 500.000 mensen. 500,000 people. 500.000 mensen. And we sit here on Sunday morning We zitten hier op zondag. and sing happy clappy songs We with zingen 60. vrolijke liedjes met 60 mensen. I couldn't get over this. Ik kon daar niet overheen stappen. And I was searching. I said, God, we need something else. En ik zocht en ik zei, God, we hebben nog iets anders And get nodig. me right, the 60 people were wonderful people. En snap mij goed, dat zijn echt bangelijke 60 Most mensen of them are geweest. still here. De meeste zijn nog steeds There was hier. nothing wrong with this Er was church. niks mis met die kerk. I said, God, we are so not effective Ik in zei, this God, we world. zijn zo niet effectief We in de are wereld. so insignificant. We betekenen niks. This cannot be it. Dat kan het toch niet zijn? We will never make the cut. We gaan het nooit maken. We gaan nooit een impact hebben. Then we prayed and fasted. We hebben gebeden en gevast. And then we made this decision that Sunday morning, En dan hebben wij de beslissing gemaakt dat op zondagochtend it's not just for us dat het niet anymore. alleen maar om ons gaat. We looked at our Sunday morning service with different eyes. We keken naar onze zondagochtend met andere ogen. It was not just the gathering of the saints. Dus het was niet alleen maar de heiligen die samenkwamen. It still is. Dat is nog steeds zo. But the gathering of the saints sometimes is completely incompatible to the people outside the church. Maar heel vaak als heiligen samenkomen, dan ziet dat er zo anders uit dan wat de wereld nodig heeft. And we thought about what can we change? We dachten erover na, wat kunnen we nu veranderen? And it starts with have better coffee. En we zijn begonnen met betere koffie It starts with aanbieden. let's clean our toilets. Laten we onze toiletjes heel schoonmaken. Let's have toilets. Laten we meer toiletten bouwen. Let's see that the sound is acceptable. Laten we zorgen dat het geluid goed klinkt. And this is all stuff that saves nobody. We know En that. dat is allemaal dingen, dat gaat geen mensen redden, dat weten wij. Believe me, we tell our people in the music team very often. En geloof mij, we vertellen heel vaak aan de mensen in ons All these muziekteam. lights here and this little fog Al machine die lichtjes en het kleine rookmachientje, cannot save people. dat gaat geen mensen redden. This is all to make people feel comfortable. Dat is alleen maar zodat mensen zich hier op hun gemak kunnen voelen. That they come into a place where they are welcome. Dat ze ergens komen waar ze gewoon welkom zijn. And there they need to hear the word that changes the En world. daar mogen ze het woord horen wat dat wereld There they need verandert. to hear about Jesus. Daar moeten ze horen over Jezus. This is it. Dat is het. So we tried to change a lot in our service, and some people didn't like it anymore, and it was quite a journey. We hebben onze dienst wat omgegooid en veranderd. En sommige mensen vonden het plots helemaal niet meer leuk. En het is best een reis geweest vanaf daar. But let me tell you this. Maar laat mij u vertellen. The reason why we do church like this De reden waarom dat wij kerk op deze manier doen, is because we see new people is omdat wij nieuwe mensen zien, almost every week, bijna elke week. and not from other churches. En niet gewoon van andere kerken. Because people are comfortable and confident enough to bring their friends. Maar mensen zijn nu comfortabel genoeg en vertrouwen er genoeg op dat het goed gaat zijn om hun vrienden mee te nemen. Now we are not here for ourselves. We zijn hier niet voor onszelf. And if we do a legacy Sunday, please don't think that we cannot pay the rent. En als wij een nalatenschapszondag doen, denk dan alsjeblieft dat het erom gaat dat wij de huur niet kunnen It's betalen. not a little holy club who needs money for the copy machine. Wij zijn geen klein heilig clubje dat geld nodig heeft voor een kopieermachine. The rent for this year is already paid. De huur voor dit jaar is al lang betaald. Our bills are already paid. Onze rekeningen zijn al lang betaald. You know what? Weet je You wat? know why? Weten jullie waarom? Because the people who come to Lighthouse Omdat de mensen die naar Lighthouse komen are faithful and generous, trouw giving en people. vrijgevig zijn, die mensen die heel graag geven. They are good people Dat zijn goede mensen who give freely. die vrijelijk geven. So we don't do this to make more money. Wij doen deze zondag niet zodat we meer geld krijgen. We do this to have more impact. Deze gaat alleen maar om meer impact te kunnen We hebben. want to reach people. Wij willen mensen We want to bereiken. reach your neighbors. Wij willen uw buren We want to bereiken reach your family en uw members. familie. We want to reach the people in this city. Wij willen de mensen in de stad We bereiken. have 130 now, We hebben zo 130 mensen but nu. there's still 500,000 Er out zijn er there. nog steeds 500.000 And daar. as long as somebody's out there who is not saved, En zolang dat er daar nog iemand is die niet gered is, we are not done. dan zijn we nog niet klaar als kerk. We are not done. We zijn nog niet klaar. I want to give you a little glimpse of what we do beside that. Ik wil u nog een kleine indruk nalaten van wat we daar As we buiten saw in nog doen. this video today, Als we in die video hebben gezien, everything that we give out of love for alles God, wat we uit liefde voor God geven, every minute that we serve for God, elke minuut die we dienen, there will be a moment that we will be rewarded. dan gaat er een moment zijn dat we daar een beloning voor krijgen. And can you imagine being in heaven? En kunt je je voorstellen dat je in de hemel staat And a person comes to you you've never met. en er komt iemand naar je toe die je nog nooit hebt That ontmoet. finally you are En there. zegt, eindelijk, hier bent jij. Thank you so much. Dank u. And you think, I don't know you. En je zegt, oh, ik heb je nog nooit gezien. The person will say, no, you don't know me. Nee, dat is waar, je kent mij niet, gaat die persoon misschien zeggen.
But because you gave Maar omdat jij hebt gegeven out of love, uit liefde, I could escape prostitution. kon ik uit de prostitutie And they took stappen. me in this shelter En home. toen hebben ze mij in een schuilplaats gezet. Because you gave out of love, Omdat jij uit liefde hebt gegeven, they started this life-giving church in my neighborhood. hebben ze die levengevende kerk And I begonnen went in onze buurt. En ik ben daar naartoe gegaan. And I heard from Jesus En ik for heb the over very first Jezus time. gehoord voor het allereerst. And this changed my En life dat heeft heel mijn leven and my omgegooid. whole family. Mijn hele familie. Thank you for Dank giving. u om te geven. Because you gave out of love, Omdat u uit liefde hebt gegeven. my handicapped daughter has her smile back. Heeft mijn gehandicapte dochter terug een glimlach op haar gezicht. And she has something to look En forward ze to heeft during iets the om week. naar uit te kijken tijdens de week. Because you gave, Omdat u hebt gegeven, things changed. zijn dingen veranderd. I want to give you a glimpse of this. Wil je daar een indruk van geven? We had some videos the last weeks. We hebben de laatste week een paar video's The gezien. first one you haven't seen, De eerste die heb je but the others you might niet have gezien, en de seen. andere heb je misschien al wel gezien. But I just want to give you this full load Maar ik wil je gewoon eventjes een heel overzicht geven of happy and thankful faces. van dankbare gezichten. I want you to understand every person that you see here En ik wil dat je begrijpt dat elke persoon die jij hier ziet was touched in 2018 aangeraakt werd in 2018 because you gave. omdat jij hebt gegeven. So all of them are organizations that we support Dat financially. zijn allemaal organisaties die wij financieel We don't ondersteunen. want to have it all for us. Wij willen het niet allemaal voor onszelf houden. I zo don't zijn need a we new niet. microphone or a nice Ik heb suit as a geen nieuwe pastor. microfoon nodig of een nieuw pak nodig als een We want to voorganger. be agents of change. Nee, we willen agenten van verandering zijn. Let's see the video. Laten we eens kijken. Hallo. Hallo iedereen van de Lighthouse. Ik heb een berichtje voor jullie om jullie te bedanken. Mijn naam is Matthias de Marel. Ik wil jullie bedanken namens de recruits. Wie zijn wij? Wij zijn een discipelschapsbeweging van jonge mannen tussen 18 en 25 jaar. We zijn in 2014 begonnen met 1 groep in Brussel. We hebben toen met die jongens een heel jaar bezig geweest over discipelschap en samen bidden en bijbel lezen en leven delen. En aan het eind van dat jaar hebben die jongens zelf een nieuwe groep gestart. En zo is dat eigenlijk tot en met dit jaar elk jaar verdubbeld. We zijn dit jaar voor het 5e jaar op rij vermenigvuldigd. Er zijn nu 18 recruitsgroepen verdeeld over heel België, Vlaanderen. Van Hasselt tot en met Poperingen en alles daartussenin. En we zijn heel enthousiast en ambitieus naar de toekomst toe om dat te blijven verdubbelen elk jaar. En om dat te doen is jullie steun enorm geapprecieerd. Dus namens mezelf en de recruits, dank jullie wel voor jullie trouwe steun aan ons elke maand. Mwah. Hi everyone, hi Lighthouse family. We want to thank you so much for your prayers and your support for this past year. It has been an enormous blessing for us to receive that, and it has been an exciting year here at Gerut, and we continue to be present in the red light districts, spending time with the girls and women, ministering to them, praying for them to find new hope, to dare to dream again, to find courage to take steps and leave exploitation. Also in the drop-in center, many girls have been coming in and just being part of the community, joining into activities, having lunch together, spending time in the prayer room. Every week we have received new questions for help, phone calls, requests for help and support, and many new ladies came into our crisis shelter, into our homes, and it's been through the professional care and the community that we are walking alongside these ladies, and it has been so good to see God at work in their lives. Many have learned to trust God, to give over their lives to Jesus, and it's so good to see just the transformation that come in lives and the real freedom and light that come into this into the women's lives, and you're part of this, and we thank you so much for that. Hey Lighthouse Church, this is Sebastian van Wessem, lead pastor of Thousand Hills and the chairman of ARC in the Netherlands and Belgium. Thank you so much for sowing into ARC, which is the Association of Related Churches, and our goal is to plant as many life-giving churches like Lighthouse in Antwerp, all around Belgium, all around the Netherlands. So by investing in this ministry as a church, we're going to see many lives changed in the coming few years. So thank you for investing in that, and I hope our partnership will go to another level in this coming year.
Hallo Lighthouse. Alles wat jullie zo net hebben gezien is mede dankzij jullie giften mogelijk gemaakt. Daarvoor willen we jullie graag heel erg bedanken. Dus dankjewel. Willen jullie graag meer weten, spreek mij gerust even aan. Guys, can we give a hand to this? Kunnen we een applaus geven daarvoor? The last video would have been about children in Moldova. De laatste video ging over kinderen in From Moldova. our dear sister Moldavië, Kathleen. van onze zus Kathleen. They have a house there for handicapped En daar children een huis voor gehandicapte kinderen. where they can play, where they have all these groups going on. Waar ze kunnen spelen en al die groepen And aan de gang hebben. teenage girls find a place there. Waar tienermeisjes een plaats kunnen vinden. And you have a share in this, isn't that En amazing? jullie delen daarin, is dat niet wat? Geweldig. If we give out of love, we can change the world. Als wij geven uit liefde, dan kunnen wij de wereld And let me make veranderen. this clear, we cannot change the world, but God can. Laat mij dat duidelijk maken. Wij kunnen de wereld niet veranderen, maar Because God it's one doet thing dat. is to bring warmth and food and shelter. Want het is één ding om warmte, liefde en eten te voorzien. But if we do not bring the word of Jesus Maar als Christ, wij het woord van Jezus Christus niet brengen, it's not that much of a help at all. dan helpt het eigenlijk It's helemaal better niet than zoveel. nothing. Het is beter dan niks. I don't want to diminish it. En ik wil dat ook niet verkleinen, But kleiner the best maken. thing is, Maar het allerbeste if a person comes, is thank you for introducing me to Jesus. is als iemand naar u toe komt en zegt, dank u wel om mij voor te stellen aan He is Jezus. the only one who can Hij is de change enige die lives. echt levens kan veranderen. And this is what the Lighthouse Fellowship stands for. En dat is waar Lighthouse Fellowship voor staat. I want you to understand this. We are not just here for us. En ik wil dat je dat begrijpt, wij zijn hier niet gewoon voor onszelf. I believe that we have a call to be a blessing for the city. Ik geloof dat wij een roeping hebben om een zegen te zijn voor de stad. We celebrate God together and we have a lot to Wij it vieren ourselves. God samen en dat is geweldig en we hebben daar zelf ook veel aan. But we are here for a bigger Maar wij cause. zijn hier voor een grotere roeping.